Porsche is een van de Duitse topmerken. De strakke auto's bevatten de nieuwste snufjes en hun design is kenmerkend. In deze video krijg je 10 dingen te horen die het merk maakt wat het nu is. Wist je bijvoorbeeld dat de Nederlandse politie vroeger in Porsches rondreed? Of dat de Volkswagen Käfer ontworpen is door Porsche in opdracht van Hitler? In deze video kom je erachter hoe dat zit. Ook vertel ik je een opvallend iets over de prijzen van de auto's. Vergeet niet te abonneren voordat de video begint en druk nog even op dat belletje. Zo ben jij er vroeg bij wanneer wij een nieuwe top 10 uploaden. Nummer 10. Käfer. In de Tweede Wereldoorlog was Volkswagen in handen van de Duitsers. Hitler had het idee voor een kleine, praktische auto voor een klein budget. Dit waren de eisen. Er moesten 2 volwassen personen voorin kunnen zitten, 3 kinderen achterin en de auto moest een topsnelheid hebben van zo'n 100 km per uur. Deze opdracht werd gegeven aan niemand minder dan Ferdinand Porsche. Hij gaf gehoor aan Hitlers bevel en ontwierp de Käfer. Na een paar conceptauto's werd de productie overgedragen naar Volkswagen. De door hem ontworpen Käfer was de basis van de welbekende Volkswagen Käfer. Het grootste verschil tussen de Volkswagen en de Porsche variant is de motor. De Porsche is een stuk krachtiger. Nummer 9. Politie. Tot enkele jaren terug was het merendeel van de politieauto's een Volkswagen. Daarna zijn ze overgestapt op Mercedes'en die de Volkswagens vervingen. De modellen waarin de politie rijdt zijn nou niet bepaald bijzonder te noemen. Maar vroeger was dit wel anders. In de jaren 60 kocht de Nederlandse politie namelijk hun auto's bij Porsche. Ze bestelden hier 10 exemplaren van de Porsche 365C in de cabriolet variant. En dan is rondrijden in een politieauto opeens een feestje. Andere modellen waarin de politie heeft gereden zijn de 911, de 914 en de 924. In totaal heeft de Nederlandse politie 509 Porsches in hun wagenpark gehad. Het huidige wagenpark bestaat dus voornamelijk uit Mercedes'en. Maar er zijn ook enkele Audi A6'en in het bezit van de staat. Deze zijn er voor snelle interventie, wat vaktaal is voor boeven vangen. Nummer 8. Elektrisch rijden. De eerste generatie elektrische auto's van Porsche is de Taycan-lijn. Deze werd aangekondigd in 2015 en is inmiddels erg populair. Porsche staat bekend om zijn grote verbrandingsmotoren, maar de elektrische Taycan doet daar zeker niet voor onder met zijn 750 pk. Maar Porsche heeft al een keer eerder een elektrische auto gebouwd. In 1899 produceerde Ferdinand Porsche de Loner Porsche. Dit was een volledig werkende EV voor 3 passagiers. Echt doorgebroken is de auto alleen niet. Dit had met name te maken met de beperkte accukeuze in die tijd. Nummer 7. Productie. Deze lijst staat niet alleen maar vol met auto's. Want wat vele mensen niet weten, is dat Porsche ook andere producten maakt. Ze hebben bijvoorbeeld hun eigen vorkheftruck of hun eigen barbecue. Met name de barbecue is erg uniek. Allereerst de prijs, 8000 euro. Voor dat geld krijg je een uniek design. Daarnaast wordt het vlees gebakken met infrarood. Je hebt dus geen kolen of gas nodig. En wat ook interessant is, is dat er een accu in de barbecue zit. Zo kun je overal je curryworst bereiden. 2 andere producten van Porsche zijn trekkers en vliegtuigmotoren. Nummer 6. Prijs. Helaas komt de luxe van Porsche wel met een prijskaartje. Hun goedkoopste auto kost namelijk al 92.000 euro. Maar wat zou nou de duurste Porsche ooit zijn? Dit was een testauto voor de races van Le Mans. De specs en het design maken deze opvallend. Zo beschikt de auto over een 4,5 liter V12 en het motorblok levert 600 pk bij een toerental van 8300 rpm. Verder kwam de auto voor in de film van Steve McQueen, genaamd Le Mans. Na de opnames werd de Porsche 917 verkocht aan Joseph Siffert. Hij overleed echter snel daarna. Tijdens zijn begrafenis maakte de raceauto deel uit van de begrafenisstoet. De wagen werd vervolgens opnieuw verkocht, deze keer voor maar liefst 14 miljoen euro. Het record voor duurste Porsche werd hierdoor met 4 miljoen dollar verbroken. Nummer 5. Logo. Als je de logo's van Porsche en Ferrari vergelijkt, valt het volgende op. Beide logo's hebben hetzelfde paard. Toeval of niet? Daarvoor gaan we terug naar de oorsprong van de logo's.
Allereerst die van Ferrari. Dit Italiaanse merk is opgericht door Enzo Ferrari. Enzo kende via via een persoon die was gestorven als piloot in de Eerste Wereldoorlog. Dit was Francesco Baracca. Francesco had op zijn vliegtuig het embleem staan van een steigerend paard. In de oorlog haalde hij erg veel vliegtuigen neer. De moeder van Francesco geloofde daarom dat het embleem geluk bracht. En dus raadde ze Enzo aan om het paard in zijn logo op te nemen. Porsche heeft het paard te danken aan zijn hoofdkantoor. Deze zit gevestigd in Stuttgart. Die Duitse plaats heeft dit exacte paard in het stadswapen zitten. De oorsprong van het paard is voor de merken dus verschillend, maar het blijft toevallig. Nummer 4. Kampioen. Iedere keer weer bewijst het Duitse merk dat hun auto's betrouwbaar en snel zijn. Ook op het circuit. Neem de 24 uur van Le Mans. In totaal heeft Porsche deze 19 keer gewonnen. Dat is meer dan ieder ander team ooit heeft gewonnen. En deze trend zie je ook in andere wedstrijden. Hierdoor heeft Porsche al in totaal meer dan 24.000 keer een race gewonnen. Nummer 3. Opties. De prijs van een nieuwe auto is opgebouwd uit de basisprijs plus de waarde van alle opties. Deze opties kunnen van alles zijn. Bijvoorbeeld een glazen dak, stuurverwarming, lederen bekleding en ga zo maar door. Maar Porsche gaat verder dan dat. Als je een nieuwe auto koopt en deze wil customizen, kun je terecht bij de officiële customization shop in Stuttgart. Hier is altijd een medewerker te vinden die een nieuwe auto wel wil customizen voor een klant. Ze maken alles op twee voorwaarden. De eerste is dat het legaal is en de tweede dat je betaalt. Want de persoonlijke customization komt helaas wel met een flink prijskaartje. Nummer 2. Koppel. Het succesnummer van deze autofabrikant is de Cayenne. De reden hiervoor is dat de SUV zo veelzijdig is. Hij is ruim, comfortabel en veilig en tegelijkertijd ook snel. De 0 naar 100 tijd en de topsnelheid die zijn alvast indrukwekkend. Maar Porsche zocht in 2017 naar een andere manier om aan hun klanten te kunnen laten zien waartoe deze auto in staat was. Ze haalden alles uit de kast voor deze reclamestunt. In een video laten ze zien hoe een standaard Cayenne een Airbus A380 voortrekt. A.k.a. het grootste vliegtuig ter wereld. Het optrekken ging behoorlijk soepel. Of de auto ook kan remmen, dat werd niet laten zien in de video. En op de eerste plek de bedrijfswaarde. Doordat Porsche zich focust op het luxe segment, is de doelgroep kleiner dan die van merken zoals Volkswagen. Toch presteert het automerk enorm goed. In 2020 stond de toko namelijk op plek 57 van de meest waardevolle merken ter wereld. Tijdschrift Forbes schatte dat de merkwaarde zo'n 11 miljoen euro is. Ook heeft Porsche de hoogste gemiddelde winstmarge per auto. Gemiddeld maakt de fabrikant zo'n 20.000 euro winst op iedere auto die ze verkopen. Ze maken hierdoor meer winst per auto dan bijvoorbeeld Lamborghini en Bugatti. Maar eigenlijk boeit dat niet. Porsche maakt namelijk deel uit van de Volkswagen Group. Dit is een overkoepelende organisatie van grote merken, waaronder Audi, Skoda, Bugatti, Lamborghini en dus Porsche. Bedankt voor het kijken van deze video. Geef een like als je het leuk vond en laat een reactie achter in de comments. Tot de volgende keer. Joep!